Healingtherapeute IJsendijken verdacht van doodslag. Het is donderdag 3 oktober. Dit is Zeeland Nu. Slachtoffer blijkt 34-jarige man uit Utrecht. Kustmarathon is één grote kunstroute. En van smerigste wc naar allergoorste parkeerplaats. Dag dames en heren. De man die vorige week overleed na een spirituele ceremonie in IJsendijken is een 34-jarige man uit Oudewater in de provincie Utrecht. Dat heeft het Openbaar Ministerie laten weten. Ook is bekendgemaakt dat de eigenaren en een bezoeker van de healingboerderij in IJsendijken verdacht worden van doodslag. Het slachtoffer werd vorige week woensdag ernstig ziek afgezet bij het ziekenhuis in Oostburg en overleed niet veel later. Het OM houdt de twee eigenaren van Iboga Farm in IJsendijken, waar de healingsessie plaatsvond, verantwoordelijk voor zijn dood. Het gaat om een 35-jarige en een 36-jarige man uit Terneuzen. Naast doodslag worden zij ook verdacht van het bezitten en verstrekken van harddrugs. De derde verdachte is een 37-jarige man uit Groot-Brittannië. Hij was als bezoeker aanwezig bij de healingsessie. De advocaat van een van de healingtherapeuten noemt het incident een groot drama. Het slachtoffer overleed bijna in de armen van zijn cliënt. De verdachten mogen momenteel hun werk niet uitvoeren, maar dat zouden ze ook niet willen, zegt de advocaat, totdat helemaal duidelijk is hoe de deelnemer aan de spirituele sessie overleden is. Zakelijk heeft het gebeuren dus ook grote gevolgen. De agenda van Iboga Farm zit tot eind van het jaar vol met meerdaagse spirituele ceremonies. Het onderzoek naar de precieze doodsoorzaak kan nog maanden duren. In plaats van te klagen over onkruid moeten Zeeuwen zelf de handen uit de mouwen steken. Na Terneuzen doet nu ook Middelburg een beroep op de inwoners om hun eigen stoep en straat onkruidvrij te houden. Nu gif verboden is, wordt volledige onkruidbestrijding onbetaalbaar voor gemeenten. En nemen de klachten over welig tierend groen in Zeeland alleen maar toe. Omroep Zeeland deed onderzoek naar overlast van onkruid in de provincie. Ruim 400 Zeeuwen reageerden. Vanuit Middelburg kwamen de meeste onkruidklachten binnen. Zierikzee stond op de tweede plek, gevolgd door Terneuzen, Vlissingen en Goes. Het komt wat slordiger over op bepaalde plekken. Spelen gaat ook wel heel moeilijk met dat onkruid. Het onkruid staat gewoon zo hoog, dat is gewoon te gek. Ik zie wel eens dames, met name ook mijn vrouw, dat ze hier in de buurt op de knieën de boel aan het wegharken zijn. Ik ben nu bezig voor mijn oma hier het onkruid weg te halen. En dat doe ik met alle liefde voor haar. Ze zouden 1 keer in de week het onkruid moeten weghalen. Ik vind dat we ons eigenlijk niet allemaal zo druk moeten maken om alles. Er is onkruid, maar is dat hetgeen waar je je druk om moet maken? Ik vind dat de gemeente daar ook wat meer aandacht aan moet besteden. Dat het toch wat netter uitziet. Ik heb het ook het liefst dat de gemeente natuurlijk er heel mooi uitziet. En dat er eigenlijk zo weinig mogelijk onkruid is op de verharding. Maar het is wel een heel stuk moeilijker geworden om dat op een effectieve manier te bestrijden. Zeker in de stad zelf, in de binnenstad. De gemeenten mogen sinds 2016 geen chemische stoffen meer gebruiken om onkruid te bestrijden. En dan krijg je dus dit. Onkruid in Middelburg. Hoe bestrijden jullie dat? Branden of bestrijden met heet water of borstelen. Dat zijn eigenlijk de 3 methodes waar we nu onkruid mee bestrijden. Maar inwoners van de stad vinden dat niet genoeg. Ja, het wordt gewoon niet bijgehouden, denk ik. Dus het is jammer. Beter bijhouden, jongens. Ja, wij doen ons best om het zo goed mogelijk te doen met de middelen die we hebben. Ook de financiële middelen. Maar ik zou eigenlijk de bewoners van Middelburg ook willen oproepen om zeg maar, in plaats van te klagen ook zelf de handen uit de mouwen te steken. In ieder geval voor je eigen voordeur en voor je eigen tuintje proberen het schoon te houden. En die oproep werd dus eerder gedaan door de gemeente Terneuzen. Zonder gif kunnen de gemeentes de onkruidbestrijding namelijk niet meer alleen. Het lijkt er dus op dat in de toekomst iedereen niet alleen zijn eigen tuin, maar ook de rest van de stad schoon moet houden. Of je kiest voor je vrienden en je wiet, of je kiest voor ons. Erwin de Waal uit Middelburg noemt het de shocktherapie van zijn ouders. Het betekende voor hem een keerpunt in zijn leven. En hij vertelt erover in het boek Helden dat Emergus uitbrengt. In het boek ook de verhalen van 28 andere cliënten.
Erwin de Waal is 43 jaar en komt uit Middelburg. Hij werkt in zijn woonplaats bij De Ambachten, een werk-leerbedrijf van zorginstelling Emergus. En vond daar wat bij een gewoon bedrijf voor hem ontbrak. Hier wordt wel wat van je verwacht, maar niet. Je moet binnen zoveel tijd dat klaar hebben, weet je wel. Dus dat er echt werkdruk op te zitten. Dat kan ik ook niet hebben. Dan ga ik ook, dan word je zenuwachtig. Dan denk je, oh, doe ik het wel goed, weet je. Dan krijg je een beetje faalangst, noem maar op. Dus dat is voor mij, je kan op je eigen tempo, op je eigen, met je eigen ideeën kan je werk doen. Erwin is gelukkig hier en dat was ruim 20 jaar geleden wel anders. Hij kwam thuis te zitten, kreeg foute vrienden en begon veel te blowen. Zijn ouders pasten, zoals hij dat zelf noemt, een shocktherapie toe. Hoe wil je dat verder gaat? Wil je dat wij je helpen of daar verder gaat met die vrienden en dan ben je ons kwijt? Nou, ik zeg op dat moment, dan weet je wel wat je kiest. Dat is dan je ouder. En dat was eigenlijk die shock. Dat zet dan een dingen in werken van nou, ik weet wat ik wil. En dat is niet verder met die vrienden, want dan kom je niet verder. Door interventie van een hulpverlener kwam hij bij het werk-leerbedrijf terecht. En 18 jaar later werkt hij er nog steeds. Erwins verhaal is exemplarisch voor veel cliënten van Emergus. Een verhaal van vallen en weer opstaan. En dan kan je in een hoekje gaan zitten en dan hoef je eigenlijk niks meer. Je neemt je medicijnen en wacht maar dat het overgaat. Maar die insteek had ik wel in het begin, maar later merk je dat het helemaal niet zo werkt het niet. Je moet zelf heel wat doen. Erwins verhaal is nu samen met dat van 28 andere cliënten opgenomen in een nieuw boek van Emergus dat Helden heet. En dat vindt Erwin een passende titel. Het boek heet Helden. Ja. Vind je jezelf ook een held? Ja, zo kan ik me wel, als ik zie waar ik vandaan kom en waar ik nu sta, laat ik het dan zo zeggen, dan kan ik wel trots op mezelf zijn. Het kustmarathonparcours. U weet wel, tussen Burghaamstede en Zoutelanden. Komend weekend denderen daar weer vele duizenden lopers overheen. En de focus ligt dan ongetwijfeld op het halen van de finish. Maar wie even om zich heen kijkt, ziet dat hij op een parcours loopt vol met kunst. Met een beetje fantasie kun je het marathonparcours beschouwen als één langgerekte kunstroute. Want niet alleen naast het parcours vind je kunstwerken, de meeste staan gewoon op de route. Ze markeren vaak een belangrijk moment in de Zeeuwse geschiedenis. Sommige staan er al vele decennia, een andere relatief kort. En het ene springt meer in het oog dan het andere. Vanuit de auto zie je bijvoorbeeld niet hoe groot dit marmeren beeld is, dat aan het begin van de Oosterscheldekering bij Burg staat. Ja, er gebeurt vaak maar kunst, maar nu we er dichtbij staan zie je hoe monumentaal, hoe groot het is. Hè? Een enorme brok marmer die door Bob Stolzenbach tot een spannende combinatie van twee vormen is gehakt. Waarin je eigenlijk een confrontatie hebt tussen de zee, die als een muur van water het land kan overspoelen, en het land, de dam, de mensen die daar een muur tegenover zet. En je ziet heel mooi de muurkant aan de achterkant en hier dan de golving, de ontmoeting van het water en het land aan deze kant. Wat wel altijd een eyecatcher is dit beeld op de Veersegatdam bij Vrouwenpolder. Het is gemaakt door de beeldhouwer Karel Knulman, een tijdgenoot van Karel Appel. Je kunt er heel veel verschillende dingen in zien. Maar wat sowieso de kern is van het beeld is de combinatie van waakzaamheid en kracht. Die verticaliteit van een boom of een mens die zich als het ware verzet tegen die wind. En de wind boven die blaast de boel bijna weg. Het kan ook een soort stuk zeeschuim zijn. Watervlokken die vanuit het water de zee weg worden geblazen naar het land toe. En die je hier zo ziet. Dus ook kolkend water. Kracht van de natuur, onverzettelijkheid van de mens als herinnering aan de doorbraak en het herstel van de dijk hier zo op deze plek. En dan verderop op de zeedijk bij Westkapelle. Daar zien we het beeldje Gruis van Trinet Lederlee. Klein, maar groot van betekenis. Want het herinnert eraan dat hier vlakbij een opvangkamp was voor Molukkers. En die waren niet voor de lol. In 1955 moesten ze hier komen, omdat ze uit Nederlands-Indië weg moesten vanwege de machtsovername daar. En hier in redelijk lastige omstandigheden een aantal jaren zich hebben moeten staande houden. Dit beeld verbeeldt in een vorm van een dans. Een bewegende, expressieve dans. De wanhoop, de strijd, het verlangen en de kracht van de Molukse mensen die hier gedwongen moesten verblijven in Westkapelle, terwijl ze eigenlijk heel graag terug wilden naar de Molukken. Het beeld heeft ook aan de ene kant de richting daarheen, aan de andere kant gaat het ook de kant van de zee op. Want die zee die verbond Westkapelle met de Molukken waar ze graag heen wilden. De tekst hier in Gruis met restanten van die barakken die vertelt ook van op onze reis verlangen wij naar huis. Dus mocht je dit weekend meedoen aan een van de onderdelen van de kustmarathon, let dan eens op deze beelden.
kan je meteen nog even kunsthappen. Gratis en voor niks. Er vielen vandaag buien, maar lang niet overal. Hoe verder naar het zuidwesten, hoe droger het was. Maar dat het veel geregend heeft de afgelopen dagen is nog wel te zien. Het werd 14 graden vandaag. Morgen wordt een bewolkte, regenachtige dag. In de middag en avond is het af en toe ook droog, maar de zon komt er weinig aan te pas. Een paar weken geleden besloot Rijkswaterstaat de openbare toiletten langs de snelweg bij Rilland te sluiten. Wc's die eerder nog de twijfelachtige eer hadden de smerigste van de hele provincie te zijn. Ze functioneerden niet, dus gingen ze dicht. Maar dat betekent niet dat het er bij de parkeerplaatsen schoner op is geworden, zag mijn collega Mark Rijk. Een waarschuwing, mensen met een zwakke maag moeten misschien even koffie gaan zetten. Vorige week sloten de smerigste toiletten van Zeeland hun deuren. Parkeerplaatsen het Rak en het Scheldt die moeten het nu doen zonder wc. Maar truckers en automobilisten die blijven hier komen. Waar doen die nu hun behoefte? Loop je neus achterna en je vindt meteen al het eerste wc-papier. En ook hier kak, wc-papier. Net aan de rand van de parkeerplaats zijn bosjes en het lijkt er hierop of er echt een eigen wc is gecreëerd. Overal ligt er wc-papier en als ik zo zie ik al echt een heleboel drolle kak. Alles zie ik al liggen. En dan staan er borden dat de wc's buiten gebruik zijn. Overal doen mensen hun behoefte. Van de smerigste wc van Zeeland naar de vieste parkeerplek. Ja, iets heel anders nu, gelukkig. Zometeen komt Zeeuws meisje #gelijkheid. En daarin zie je hoe Loekie, het paarse meisje, zichzelf heeft gevonden. Je bent blij. Hier, gewoon, je bent hartstikke blij. Je bent door. Het gaat. Je hebt de hele wereld over. Door. Fantastisch. Te gek. En daarmee besluiten we deze Zeeland nu. Ben je nieuwsgierig naar het weer voor komend weekend? Voor tijdens de kustmarathon bijvoorbeeld. Na Zeeuws meisje volgt het uitgebreide weerbericht. Een hele fijne avond.